En live ben ik nu in Zuid-Afrika. God, ik voel me al helemaal op vakantie bij de Solar Challenge. En ik ben hier met Wenny en David. En David en Wenny zitten daar bij het Nuon Solar Team. We gaan even kijken naar de nieuwe dingen die er aan de auto zitten. Van, David, kun je me daar iets over gaan over vertellen? Wat is er nieuw aan deze auto? Laat even ook wat zien. Jazeker, we zijn dus nu hier in de scrutineering, hoe we het noemen. Dan wordt onze auto gekeurd. Het is de eerste keer waar we aan de wereld kunnen laten zien hoe de auto eruit ziet. Want de laatste jaren hebben we best wel alles eigenlijk geheim gehouden. Mm-hmm. We zijn al jaren bezig met ontwikkelingen. Het is met een grote bedrijf, net zoals DSM. En een van de grootste dingen die we vandaag hebben laten zien is een zonnepaneel. Nou, laat eens zien. Ga die camera om en laat even zien wat voor leuke dingen erin zitten. Ja. Heel goed. Ja, we zitten dus live in Zuid-Afrika mee te kijken met FaceTime. Ja, de wereld is heel klein. En we hebben fantastische nieuwe zonnepanelen. En die zijn door DSM, zijn die in elkaar geschroefd? Nou, zal ik weer even opnemen? Dan gaat de camera weer terug. Ja, het is al een project die al een paar jaar bestond. Want sinds het begin kan je alleen maar die panelen kopen. Maar wij dachten, wij willen eigenlijk alles onder eigen handen hebben. Samen met DSM. Zij hebben dus een light trapping techniek. En toen gingen we kijken, ja, hoe kunnen wij het toepassen in onze zonneauto? Want DSM is best wel een grote partner van ons sinds het begin. Volgens mij is het nu naar 6. Met name met de composieten. Maar nu moeten ze ook eigenlijk verder gaan met de zonne-industrie. Ja. Dus het is een heel jaar bezig geweest aan onderzoek. En het is gewoon gelukt eindelijk. Ja, nou draai even die camera om en ga dicht bij die telefoon praten. En ga even dicht dan laten zien wat die nieuwe zonnecellen, hoe die eruit zien. Oh, dat kan. Dan zijn jullie wel een van de eerste die het mogen zien van zo dichtbij. Dus het is wel spannend. Ja, en praat even dichtbij, want als je camera wisselt, dan ben je heel zachtjes. Dus even de camera wisselt, dat we even kunnen kijken. Ik zie hier even een close-up van het paneel. Ja. Ik ben beter de structuur en hoe het licht gaat. Het grappige is ook, ik ga dus nu van een andere hoek staan. En dan zul je waarschijnlijk wel leuke kleurtjes zien. Oh ja, ja. Je ziet het glimmen. Ik zie het een beetje glimmen, ja. Dus mij zegt het natuurlijk niks, maar dit is revolutionair. Wat betekent dat nou? Hoeveel opbrengst meer heb je nou, dankzij de generatie van de vorige keer? Nou, grappig dat je die vraag nu stelt, maar kijk, dat geheim kan ik nu helaas niet vertellen. Bijvoorbeeld de mensen die met die blauwe shirtjes, dat zijn de Japanners. Dus je ziet al dat ze echt met over ons paneel aan het kijken. Kijk dit bijvoorbeeld. Ja, en dat zijn de grootste concurrenten van jullie, hè, die Japanners. Dat zijn onze grootste concurrenten, en die willen gewoon natuurlijk weten wat het is. Het eerste was het vroeger van, nieuw paneel. Dus dat soort getallen kunnen we gewoon niet geven. En DSM, dat wist ik dus niet, die doet dus ook iets met zonnecellen of doen die meer iets met coatings of zo? De zonnecellen worden door een andere man en persoon gemaakt. Ja, dus zij zijn dus bezig met de coatings. Ja. En wat zij willen is het gewoon in de toekomst implementeren in grote solar farms. Waar bestaande of nieuwe zonnepanelen gewoon uit niks ineens beter worden. Gewoon met een nieuwe technologie, met deze coating erop. Oké, dat DSM, dat zit toch lekker in Limburg, dat doet toch maar mooie dingen. Oké, wat is er nog meer aan deze... En je mag niet vertellen hoeveel procent het beter is. Nou, dat zien we dan wel. Wat is er nog meer nieuw aan de auto? Aan de auto? Ja, kijk even Winnie, Fred. Nou, we hebben de auto aerodynamisch gezien eigenlijk 2%. Draai maar even om, Winnie. De camera, want ik heb die zonnecellen nu wel gezien. Ja. Hallo, zijn we weer. Zo, auto was nog op de achtergrond. We hebben de auto aerodynamisch gezien 2% verbeterd. En dat is echt heel erg veel ten opzichte van vorig jaar. Ja. Ook wat dat precies is, dat is een beetje lastig vertellen hier met de Japanners op de achtergrond. Goed. 2% betekent dus 2% meer kilometers, de rolweerstand. Wat is de rolweerstand versus de luchtweerstand? Is dat 50-50? Of, nee, dat is ongeveer 80-20. Dus dat is heel anders dan bij een normale auto, want daar telt de rolweerstand echt maar een paar procent. Ja. En de luchtweerstand van onze auto is slechts zoveel als de zijspiegel van een normale auto. Ja. Dus dat is amper wat. Oké, en dat heb je dan 2% verbeterd. Dus dat scheelt toch niet 2% in kilometer. Wat is er nog meer beter? Wat is er nog meer vernieuwd aan het gebeuren? We hebben de auto net op een hele grote weegschaal gezet. Ja. Ik liep even in de weg, sorry. We hebben de auto net op een hele grote weegschaal gezet. En daar hebben we hem gewogen. Ja. Hij was slechts 164 kilo. Yeah. En daarmee de lichtste auto in het veld tot nu toe. Dus dat is wel leuk. Oké. En dat is dus voor de rolweerstand weer heel belangrijk, hè? Dus het gewicht van de... En wat is het gewicht van jullie coureur? Want dat zullen wel geen zware mannen zijn dan. Nee. Nou, David en ik zijn allebei coureur. Dus je hebt net 2 van de 4 coureurs gesproken. Ja.
En hoeveel weeg jij, Wendy? Nou, ik weeg rond de 60 kilo, maar we worden allemaal aangevuld tot 80 kilo. Oh. Dus we zijn hier net bij de APK-keuring ook herhaaldelijk op de weegschaal gezet. Okay. Dus dat maakt helemaal niet uit hoeveel je weegt, dat is gewoon standaard. Hebben jullie ook het batterij, als je kijkt het batterijpakket, is dat ook een standaard pakket of mag je daar ook nog innovatie in doen? Nee, er zijn een paar vuistregels qua gewicht. Daar kan je verschillende technologieën kiezen en daar moet je gewoon de beste uit kiezen en daarna gaan uitzoeken. Maar dat is niet alles, daarna moet je gewoon ook zelf het pakket ontwerpen. Want we gebruiken cellen die bijna net zo groot zijn als een AA-accu. Ze zijn iets groter. Dus dat moet je allemaal aan elkaar vastplakken. De auto gaat open, dus we gaan even snel kijken. Ja, ja, doe de camera even om en praat even wat we zien. Hoeveel is het accupakket? Hoeveel kilowattuur mag je erin stoppen? Even kijken of die nou omgedraaid is. Nee, nog niet. Hij is nog niet omgedraaid. Ja. Hier is David weer. Hallo. Bas, nice to meet you. Even kijken. Nou, David gaat even iets vertellen over waar de accu zit en hoeveel die weegt tijdens het bord. Daar komt hij. We lopen nu, de auto's is open. Je ziet nog steeds hier de Japanners echt rennen om de foto's te maken. Hier is onze accu. Kijk, dit is wel een grappig billaatje. Ik zie niks, man. Ik weet niet waar jij heen point, maar ik zie niks. Ja. Zie je nu de auto? Nou, nu zie ik de auto, ja. En dan zie ik alleen maar iemand met een walkie-talkie in de achterbak. Oh ja, dat is de accu. Dit is de accu. Ik kan hem helaas niet openmaken, want dan krijg ik gelijk foto's van de Japanners. Ja, dat begrijp ik. Maar dat het de doos is. Ongeveer, wat zou dat, 1,5 meter bij 30 centimeter. Ja. En hoeveel kilowattuur zit daarin, zeg maar? Ja, dat is het magische getal dat ik niet mag vertellen. Dus, ja, wat maar mag je zelf weten als team hoeveel kilowattuur erin stopt? Ja, natuurlijk. Jij ontwerpt het als team, ontwerp je. Dus ik weet er alles van. Ja, nee, maar de regels. Er zijn geen regels. Je mag gewoon zelf weten hoeuveel gewicht je erin doet. Nee, dat was wat ik aan het vertellen was. Je hebt dus regels, vuistregels. Je mag ongeveer 20 kilogram lithium ion gebruiken. En dat is wat wij nu gebruiken. Dus dan is het kunst om de beste cellen te kunnen vinden en daarna ook gewoon te kunnen matchen. Oh ja. Dat vinden we het beste paneel van allemaal. En daarom mag ik dat niet zien, want dan zien de anderen hoe wij het paneel op de accu in elkaar hebben gezet. Oké, en die 20 kilo, is dat voor het paneel of is dat voor de accu? Voor de accu. Okay. Voor het paneel mogen we op deze wedstrijd 6 vierkante meter meenemen. Ja, ja, oké. Okay. Prima. Ja, dus je hebt eigenlijk het accupakket, je hebt het management systeem, je hebt de zonnepaneel. En hebben jullie nog veel veranderd daarvan, vergeleken met de vorige keer? Wat hebben we veranderd, bedoel zijn? Nou, wat is er, zijn er nog veranderingen in het accupakket of in het management systeem? We hebben nieuwe cellen, daarom heb ik hem niet open mogen maken, want als ik hem gelijk laat zien, dan weet iedereen wat voor cellen we hebben. Ja, tuurlijk. Betere cellen gebruiken, die we hebben. Can touch them, right? Oké. Are those high voltage or not? No, it's all low voltage. This is our computer. These wires for the drivers behind the dashboard and the steering column. We zitten nu in de APK-keuring van het Nuon Solar Team en iedereen moet wat laten zien. Prima, dankjewel. Doe maar even de selfie-mode weer. Dan kunnen we even nog even verder laten doorpraten. Hartstikke mooi. Dus ja, de nieuwe cellen heb je. En nog aan de elektronica, heb je daar nog veel aan gedaan? Is daar nog veel aan geoptimaliseerd? Kijken. Wat zal het zijn? In principe wordt alles best wel opnieuw gemaakt. Gewoon de accu is wel een van de belangrijkste dingen. Daarna, ja, ik kijk weer niet veel meer aan. Wat hebben we nog meer veranderd? Ja, er zit wel een andere motor in. Dat is wel een van de belangrijkste dingen, dat was ik even vergeten. Want dit is natuurlijk een ander terrein. Ja, er zijn zoveel dingen die ik moet doen. Maar Zuid-Afrika is best wel met die heuvels, dus met de bergen, daar hebben we echt belachelijk veel koppel nodig. Wat dus in andere races niet nodig zijn. Dus daar moeten we heel veel aan denken, want je wil ook je accu niet leegtrekken. Dus daarom hebben we een nieuwe motor en een nieuwe motorcontrole die meer koppel kan leveren, maar bijna net zo efficiënt is als de motor van vorig jaar. Dus eigenlijk best wel een geweldige prestatie. Oké. Okay. Eens kijken of de Japanners jullie dat zeg maar ook net zo goed doen. Want het is grappig spannend. Feit is dat de motor ook uit Japan komt. Maar ja, daarom. Ja, je werkt echt met elkaar, werk je gewoon mee. Hey, hoeveel kilometer gaan jullie nu afleggen? Wanneer begint de race? Nou, de race die begint 24 september. Dus nog 4 dagen vanaf nu. En voordat we beginnen gaan we eerst nog de kwalificatie rijden. Dat is eigenlijk hetzelfde als bij Formule 1. Ja. Dus de snelste ronde rijdt, die mag beginnen. En we hopen in 8 dagen tijd, dus als de wedstrijd begonnen is, ongeveer 4500 kilometer te rijden. Dus iets meer dan 500 kilometer per dag. Oké, en de laatste 5 keer, hoeveel keer hebben jullie daar nummer 1 gewonnen? Nou, dit is de 2e keer dat we deze race rijden. 2 jaar geleden, toen zijn we ook eerste geworden.
En in Australië, dat zijn de andere... De accu gaat open, ik weet niet of je het nog wil zien. De accu gaat open, horen we. Dus we gaan alsnog even naar de accu, als je dat leuk vindt. Ja. Hé, hey, wie is jullie partner voor de accupakket? Wie is jullie partner voor de accupakket? This is our battery pack. If you can see, there's like this is glass fiber, but the entire box around it is all insulated with Kapton foil. So that's the one layer, and all the cells are sprayed with isolation spray. And sorry. And like all these cells are then with the spray insulated, and then also just to make sure an extra layer of insulation tape. Nou ja, zoals je zag, de accu dus ook heel goed geïsoleerd en heel erg brandveilig en dat soort dingen. Uiteraard. Want met eigen gebouwde accu moet je daar wel extra goed op letten. Ja, wie zijn jullie partners? Wie zijn jullie partners met bijvoorbeeld de accu en de motor en de zonnepanelen? Had je al, dat is DSM voor de coating en dingen. Maar wat zijn jullie sponsors, partners, et cetera? Nou, we hebben de cellen gewoon online besteld. Daarna hebben we ze zelf in elkaar gezet, natuurlijk, het accupakket, maar met technologie. En van wie zijn die, cellen? Ja, die Samsung, LG of Tesla? Of Panasonic? Ja, Tesla maakt het, ja, dat zijn één van die bedrijven, maar wat we mogen verklappen, mogen we eigenlijk niet vertellen. Want je ziet echt die Japanners, die kijken met ziek grote lenzen. Oh, kijk, ze krijgen het nu. Daar zijn ze allemaal. We staan helemaal klaar om ieder detail op te nemen. Ja, heel goed. Is dat, ze zouden gewoon aan de kleur al kunnen zien wat het is. Dus daarom, ja, dat soort getallen kunnen we helaas niet zeggen. Nou ja, dus het is of LG, of Samsung, of het is Panasonic. Dat zijn de drie. Dus het zijn allemaal, ja, het zijn of Koreanen of het zijn Japanners. Maar goed. Nou ja, het is wel een van die drie namen, maar dat kunnen we helaas verklappen. Nee, nee. Wanneer zeg je dat soort dingen? Nadat je de wedstrijd hebt gewonnen? Of is dat überhaupt... Nee, eigenlijk nooit. Van de accucellen zeggen we het nooit. Oh, oké. Okay. Goed. Dus kijk of er iemand meekijkt die dan de kleur herkent. Maar goed, dus dat is, wat zijn jullie grote partners in dit traject? Ja, ze staan hier ook op onze shirts. Even kijken. Tada! Ja. Dus nu om... Nou, ja. Nuon geeft het geld. DSM die doet dan geld en coating. En wat doen de andere twee? Die zie ik niet. Nou, TU Delft, even kijken. Ja, dat snappen we ook. Studeren we natuurlijk allemaal. Dan krijgen we onze basiskennis. Ja. Van Tom, die helpt ons met de webfleet. Dus ja. Die helpt ons kijken van waar alle auto's in het konvooi zijn. En die helpt ook eigenlijk, die geeft ons zoveel data dat we... de snelheid van Nuna kunnen berekenen. Ook wel een grappig verhaal, nu met nieuwe TomTom. Dus zij hebben zoveel data dat zij een soort van kunnen voorspellen wanneer er files gaan voorkomen. Ja. Of niet, of wanneer het echt druk is. Of stel je voor, je hebt af en toe wel een snelheidslimiet, maar eigenlijk is de weg heel slecht. Dus dan ziet hij dat gemiddeld de auto's langzamer rijden. Dus dat is informatie die we al van tevoren weten en ons tegen mee kan nemen. Dus dan weten we echt exact hoe hard we kunnen rijden. Dus het HD traffic. En jullie hebben, neem ik aan, ook gewoon een connectivity partner of zo. Van, heb je nog mensen die simkaartjes geven of die andere? Ik neem aan dat je heel veel partners hebt voor dit gebeuren. Ja, KPN is inderdaad van de simkaarten. Ja. We hebben ook nog Deloitte. Deloitte heeft ons ook geholpen op strategisch gebied. En die hebben samen met ons ook een geheim wapen gemaakt. En dat geheime wapen komt overmorgen uit bij de kwalificatie. Maar we kunnen wel vast een tipje van de sluier oplichten, speciaal voor jullie dan. Ja. We hebben samen met hun hebben we eigenlijk een Google Glass omgebouwd. Ja. En Google Glass die heeft de coureur dan op. Oh, en daar leuk. In de bovenhoek, daar ziet de coureur dan een gekleurd balkje. En afhankelijk van de snelheid waarmee je de bocht neemt, wordt dat balkje groen of rood. Kijk. Eigenlijk de G-krachten die er op de auto staan. Dus dan weet je of je harder door de bocht kan of niet. Ja, leuk. Dus daar hopen we de kwalificatie te winnen. Leuk. Nou, dat is hartstikke mooi. Heel mooi. Nog andere dingen van de 22e. Over 2 dagen hebben we de kwalificatie. 24 begint de race. Dus het is ergens 1 oktober of 2 oktober is het zeg maar afgelopen. Welke website kunnen we volgen om te zien hoe jullie het doen en waar jullie staan? En is er ook een mooie GPS-tracking en tracing dat we alles gewoon kunnen zien? En heel veel extra data, waardoor we helemaal erin kunnen komen? Nou, als je naar nuonsolarteam.com gaat, dan kan je daar ook al onze Twitter-kanalen, Facebook-kanalen, LinkedIn, noem maar op, Snapchat vinden. Is allemaal @nuonsolarteam. Ja. En daar hebben we ook een livestream, dus dan kan je ook live meekijken met de kwalificatie om 1 uur. Oh, in de auto heb je livestream? Ja, ja. Oké, okay, dus mooi. Is het 4G of is het zeg maar Facebook, is het YouTube of wat gebruik je?
Het wordt een YouTube-livestream. Een YouTube-livestream. Nou, jullie zijn helemaal top bezig. En de verbinding is briljant. Het was achter hartstikke goed. Dus ik ben helemaal enthousiast. Ik sta helemaal te klagen. Van, ik zal het in ieder geval ook lekker even aan iedereen laten zien. En we gaan jullie heel veel succes wensen. En dat bezoek aan de Japanners. Misschien kunnen we nog even 1 seconde kijken. Even kijken wat zij hebben. Dus kun je dan nog even heen lopen naar die Japanners? Ja, tuurlijk. We gaan even naar de Japanners. Even kijken waar hun auto is. En vertel even, wat is er leuk aan die Japanners eigenlijk? Die zijn tweede tot nu toe geworden. Maar waar zijn zij goed in? Is het het ontwerpen of zijn ze wat minder goed in de coureur of minder goed in de strategie? Ja, ze hebben een hele strakke auto. Ook een hele lichte auto. Hi guys. Hier is die. Ze hebben een ander zonnepaneel zoals je ziet. Van Panasonic. Dus ze hebben betere zonnecellen in principe dan wij hebben. Maar wij hebben dus een betere opbouw. Waardoor ons paneel overal beter blijkt te zijn. Oké, ze hebben betere zonnecellen. En waarom hebben zij dan betere zonnecellen? Ja, ze zijn iets efficiënter. Je ziet dat het paneel hier ook anders glimt. Maar dat komt omdat er op dit moment ook een beschermende laag over zit. Oh, ik denk al. Ik vond het niet zo mooi eigenlijk. Ik vond het niet zo mooi. Nee. Nou, zij hebben dus Panasonic duidelijk als batterijenleverancier. Yes, dat klopt. En zonnecellenleverancier. De auto is ook erg licht, dus hij komt maar heel dicht in de buurt. Waar onze auto scheelt volgens mij 5 of 6 kilo. Dus daar zit eigenlijk bijna geen verschil. Ook de aerodynamica is goed. Maar wij denken dat we vooral op teamwork en strategie echt een streepje voor hebben. Dat we dus ook gewoon rijden. Het rijden, de betere informatie aan de coureur, dat zal efficiënter zijn. Terwijl zij betere zonnecellen hebben, dus dat is wel interessant. En waarom hebben zij dan betere zonnecellen? Niet een beter paneel. He? Dus dat is ook, ze hebben uiteindelijk dus niet een beter paneel. Nee, dat is de combinatie van het systeem is dus inderdaad, hij ziet er prachtig uit. Ze hebben ook inderdaad Panasonic, al die mooie partners die hier voorbij komen. Dus dit is de team, dit wordt het spannende, Japan tegen Nederland. Ja, dit zijn echt onze sterkste concurrenten. Wel ontzettend leuk om ze erbij te hebben. Dit maakt de race alleen maar spannender en leuker eigenlijk. Nou, heel veel succes. Dank je wel voor je tijd. En heel veel, ik hoop dat de APK goed gaat. Dat de kwalificatie goed gaat. En dat jullie gewoon trots nummer 1 zijn. En wij zullen lekker meejuichen met jullie. Nou, hartstikke leuk. Wij gaan ons best doen. En als we gewonnen hebben, of tweede zijn geworden, dan laten we jullie het zo snel mogelijk weten. Nou, we gaan live meekijken. Dus we zien het wel gewoon. Hey, dankjewel Winnie. Dag. Hoi.